Duitse grens ligt een uniek landschap met waardevolle natuur. Hier vind je de zeldzame rivierduinen, natte graslanden en heiden en vriendelijk glooiende bossen tot aan de horizon. Lekker hè? Eén zijn met de natuur is dus een van de Lekker, belangrijkste jongen. speerpunten van Droompark Maasduinen. En met deze visie realiseert het vakantiepark een compleet nieuw eco-gedeelte midden tussen de waterpartijen. En op deze plek gaat Nana een nieuwe vakantiewoning bekijken, samen met Feddo en Ronda. We wonen samen in de Randstad met onze 5 kinderen. En ja, dat is altijd hartstikke gezellig, maar ook heel druk. Dus voor ons is het echt